Als ze Limburger is, dan best ze, tenminste niet in Bijls woens, in de kern ook Nederlander. Maar dit is nog niet zo lang het geval. Pas sinds 1867 huurt deze provincie bij Nederland. En dit werpt de vraag op, wie Nederlands zien we eigenlijk diep van binnen? Als ze in de grond gaan graven, kunnen ze andere sporen tegen. Gans Limburg ligt vol met dit soort fantastische erfgoedvondsten die hij bij Restaura super voorzichtig weer bewerkt en weer mooi weer gemaakt. En dan zit zo'n beeld van 2000 jaar oud misschien wel meer over ons als bitterballen, oranje bitter en de Nederlandse vlag. Limburg bestijdt. Maar wat is dat eigenlijk, Limburg? En ja, wie wuur ze eigenlijk Limburger? Dat duiken we in. In 5 afleveringen vertellen we alles over de wereld in Limburg. Hey, de wereld in Limburg. Mag ik storen of is dit? Ja hoor. Ja? Hi, Frans. Rasmus. Heb ik nu al eeuwenoud stof aan mijn handen? Ja, zeker. Bijna 2000 jaar oud. Want waar ben jij mee bezig? Ik ben bezig met een enkeltal Romeinse munten aan het schoonmaken. Dit is een Romeins muntje? Dit is een Romeins muntje. En op het moment dat ze uit de grond komen, zijn ze eigenlijk vrijwel niet herkenbaar. Je ziet dat ze echt aangekoekt zijn. Dus, het is meer een steentje, hè? Ja. En dan, als jij klaar bent, wat zie je dan? Als ik klaar ben, dan ziet het er ongeveer zo uit. Mag dat? Ja. Oh, wauw. En daar staat natuurlijk een keizer op, tenminste als het uit de keizertijd is. Ja, dat is keizer Magnus Maximus. Die herken je, of dat staat er... Dat staat erop. Oké. 4e eeuws? 4e eeuw, ja. Die heeft in de tweede helft van de 4e eeuw geregeerd. En dat zegt eigenlijk al iets over dit stukje wereld. Dit stukje wereld heeft bij ontzettend veel staten gehoord, maar bijvoorbeeld ook bij het grote Romeinse Rijk. Ja, absoluut. Zeg maar onder de grote rivieren, dat was regeringsgebied van de Romeinen. Maar ook daarboven worden Romeinse munten aangetroffen door handel, ruilhandel, ja. Wat in die tijd ook plaatsvond. Is archeologie ook iets wat van 100 jaar geleden is of 150 jaar geleden toen Limburg ontstond? Ja, dat komt, moderne archeologie komt steeds meer in beeld. Zelfs tot de Tweede Wereldoorlog archeologie gebeurt steeds vaker dat men daar toch ook nog door middel van archeologie meer informatie verkrijgt. Maar ook over de staatsvorming van Nederland speelt dat een belangrijke rol. Hey, super bedankt voor dit muntje. Dankjewel. Muntjes zien niet de eindige sporen van ons Romeinse verleden. Zoek dit gebouw maar eens op. Hier stapt ze zuur Romeins Heerlen in. Ik ben blij dat ik het überhaupt gevonden heb. Er staan nauwelijks bordjes in Heerlen die wijzen naar het Termenmuseum. Hoi. Hi, Frans. Karen. Hi. Nou, dit is het. Dit is het. We gaan in bad. Kom maar mee. Wel. Wauw. Ja. Hier. Nou, dit is Limburg. Dit is Limburg. En je zou denken, dit is gewoon modern Limburg. Maar dit is Limburg in de Romeinse tijd. Omdat de Romeinen de Romeinse hoofdweg, eigenlijk de hoofdconnectie tussen de legers aan de Rijn, bij Keulen en verder, en Rome, maar om de Ardennen heen, daar hebben ze een directe connectie gemaakt, de beroemde Via Belgica. Die toen niet zo heette. Die toen niet zo heette. We hebben geen idee hoe die heette, maar hij gaat dwars door Gallia Belgica. En dus ook voorbij Heerlen en Maastricht. Sterker nog, Heerlen en Maastricht hebben waarschijnlijk hun bestaan te danken aan die weg. Aan de Romeinen, precies, want het was natuurlijk een enorm eind. En er werd gewoon nog oorlog gevoerd. Dus alle legioenen die aankwamen lopen vanuit Rome, alle transporten met karren vol met munten, met wapens, die konden niet zomaar bij de lokale boeren gaan overnachten. Dus om de 22 kilometer werd er een soort van veilige overnachtingsplek gemaakt, een pitstop als het ware. En dat is dus bij Maastricht gebeurd, bij Heerlen. Dat begint dan dus heel klein, vaak ook nog in houtbouw. En dan zie je dat daar omheen, daar gaan steeds meer mensen wonen. Want ja, al die reizigers valt heel goed geld te verdienen. Er komt een badhuis, zodat je na een dag reizen lekker in bad kan. Dus die grenzen die je ziet, die zijn van ons. Maar die blauwdruk van onze provincie stamt uit de Romeinse tijd. Het is hartstikke Romeins. Het badhuis is onderdeel van eigenlijk zeg maar de infrastructuur die Romeinen gewoon nodig vonden.
Dus als jij als legioensoldaat de hele dag van Maastricht naar Heerlen bent gewandeld... Dan wil je in volle bad. verpakking, dan wil je in bad. Karin, Ja, waarom is het zo stil hier? omdat het toch... Als je hier binnenkomt en je beseft je dat dit echt allemaal 2000 jaar oud is... Dat doet toch wat met je. Is dat de historische sensatie? Ik denk het wel. En het is misschien nog meer dan dat. Want dit is eigenlijk de enige plek in Nederland... waar je als bezoeker letterlijk in de voetsporen van die Romeinen kunt Want hier lopen. hebben ze gelopen. Hier hebben ze gelopen. Er is nog best veel over, hè? Je kunt je best voorstellen dat het er ooit zo uitgezien heeft hier. Wat voor mensen kwamen hier in dat badhuis? Eigenlijk was het open voor de hele samenleving. Want zeker de termen, dat waren eigenlijk cadeautjes van de keizers aan de mensen. Dus dan moet je denken aan soldaten die voorbij kwamen... aan handelaren die de hele dag op hun kar hadden gezeten. Maar ook natuurlijk gewoon de mensen, de pottenbakkers, de bakkers... de leerlooiers, iedereen die in zo'n stad woonde. En het was niet alleen wassen, hè? Het was net als wij naar een sauna gaan ook een deel ontspanning, denk ik. Ontspanning, maar vooral ook inspanning. Je moet je voorstellen, die Romeinse soldaten die moesten heel sterk zijn. En iedereen, als je ziek werd, dan was het afgelopen. Dus er werd echt getraind. Dus ze deden echt aan sport. Dus een sportcentrum was het hier. Sportcentrum. En ze geloofden ook heilig in dat het dus heel gezond voor je was... als je eerst in het warme water ging... en daarna, een beetje à la de Iceman, in een koud plonsbad. Die mensen die hier kwamen, dat waren natuurlijk niet allemaal mensen die uit Rome waren komen wandelen. Dat waren gewoon Limburg, onze voorouders die hier geboren waren. Maar die voelden zich dus blijkbaar Romeins. Je moet je voorstellen dat hij bijna 500 jaar Romeins is geworden. En misschien in die eerste eeuw nog een beetje... wat is dat voor iets raars? Ja, ja. Maar al heel snel werden ze gewoon net zo Romeins als de Romeinen. En die gingen dus ook hier naar het badhuis. En die gingen hier ook met hun vrienden flaneren op die buitenruimte. En de Romeinse hapjes eten. En typisch Romeins ook lekker laten masseren, parfumeren. Je kon je laten knippen, scheren, epileren, alles. Ik had nog niet zo lang geleden een hoofd vast van de dame van Voerendaal. Dat beeld is hier gevonden. Ze ziet eruit als een Romeinse, maar ze is gewoon een meisje uit Zuid-Limburg. Ja. Dat is het eigenlijk. Wij zijn Romeins geworden en van daaruit verder geëvolueerd tot de Limburgers die we nu zijn. Ja, en het leuke is ook dat tegen de tijd, we zitten rond keizer Augustus... dan is het Romeinse Rijk al zo groot... dan heb je dus ook mensen uit Spanje, uit Syrië, uit Tunesië, uit Griekenland. Dus die Romeinse soldaten die hier kwamen... die kwamen al lang niet meer allemaal uit Rome of uit Italië. Die kwamen uit het hele Romeinse Rijk. Les van de geschiedenis. Alle machtige rieken vallen uiteindelijk om. Vanaf de 5e eeuw was het in deze streken gedaan met het Romeinse gezag. De nieuwe machthebbers worden de Merovingen. Frankische koningen. Weten we eigenlijk weinig van. We vinden alleen er dooie druk. Wat bijzonder is om deze plek boven te zien, dat is in Limburg in de buurt van het kasteel. Dat is dat wij zitten in een landschap waar heel veel historie in bewaard is gebleven. Er zit een Romeinse weg in het landschap, die loopt van Tudderen naar de Maas. En aan die Romeinse weg zijn later ook de Merovingers gekomen. En die zien eigenlijk weer de eerste machthebbers over een veel kleiner gebied, maar toch nog wel een vrij ruim gebied, wat leek in wat nu Frankrijk, België en ook voor een gedeelte Nederland is en Duitsland. We zijn specifiek naar deze plek gekomen, omdat hij vorig jaar, in het voorjaar, is hij een onderzoek gedaan en hij in deze wei, daar ligt bewaard onder de grond, maar vrij diep onder de grond, een Merovingisch graafveld. Dus een begraafplaats uit de Merovingische periode. Maar wat eigenlijk heel vreemd is aan die periode, dat is dat we eigenlijk heel weinig weten hoe de lui gewoond hebben, maar we weten wel hoe de lui begraven zien. Dus we kennen die periode eigenlijk het beste uit de begraafplaatsen. En ja, dan moest je zich dat gewoon voorstellen wie een kerkhof nu. Alleen, ja, er was gewoon geen kerk. En de lui die worden gewoon begraven in rijen. Ze worden begraven in kisten ook. De lui worden ook nog begraven met giften. Ze worden ook begraven met spullen, met eerdewerk, met metaal, met alles wat ze in hun leven, met glaas, met wat ze in hun leven gebruikt hadden.
wat ik nu vertel, dat gaat eigenlijk over de periode tot Limburg nog niet was. Hè? En dat is gewoon ongeveer eigenlijk heel diks vergeten tot in de Romeinse tijd of in de Merovingische periode. Die geografische eenheid die we nu Limburg noemen, die bestond toen nog niet. Dat is us gedachte, zeg maar. Dus wat leert het us over Limburg? Het leert us tot eigenlijk, tot grenzen fluïde zien. Hè? Tot de manier waarop lui verbonden zien of connectie hebben met hen. Tot dat fluïde is en tot dat eigenlijk in de loop van die historie altijd opnieuw is veranderd. Dick Schoof, een ambtenaar die de macht greep, dat gebeurde die Merovingen eigenlijk ook. Want Karel de Grote stamt uit een geslacht van ambtenaren, hofmeijers, die Merovingische koningen overvleugelden. De Dom van Oken, Pruises, maar voor hetzelfde geld waren het Limburgs geweest. Want dit is eigenlijk één gebied, Zuid-Limburg en deze regio. Van alsheer al Karel de Grote sprookdialect leed hij in zijn kist Pruis te zien, maar eigenlijk is hij een Europeaan. Dit gebied heeft van alles met ons te maken. Wie we in Limburg zien geboren. Ons koningen worden heen gekroond in het gebouw achter ons. En dus heeft Leo op mij te wachten. Leo? Ja, hallo. Leo der Große. Hallo Frans. Ja, angenehm. Können wir reingehen? Ja, mir sicher, dass wir sind ja eingemeldet. Und das Wetter, das fürcht drin. Ja, das ist die Halle, wo die Krönungen waren. Van wie? Van ungefähr 31 Könige. Oh ja? Ja. Also Karel ist nicht hier gekrönt worden. Der ist in Rome? Der kam in Rom, ist der Kaiser geworden. Und die Idee, das große Europa warum ableben zu lassen, war im Grunde genommen das Übernehmen von das römische Imperium. Dat non-spelen, dan het Heilige Roomse Rijk net doen of we weer Rome waren met een grote keizer. De Hauptsprache an der Hof, offizielle ist Latein gewesen. Und daarbij komt natuurlijk nog de Normalsprache. En de Normalsprache was een beetje, in de tijd van Karel de Grote, was het ook een beetje het dialect van hij, toch? Was wat ze in Oken en in Vols en in dat deel van Limburg spreken. Ja, we handelen zo in de overgang. Ja, dat is een alte Art van Jotdeutsch. Daraus ist im Grunde genommen von het Alt-Hochdeutsch und het Alt-Niederdeutsch ist eine Schaublatt entstanden. Das ist aber die Sprache, die hier auf die ganze Fläche bis nach Belgien reden, bis nach Holland reden, bis nach Luxemburg reden, war alles Engsprache. Dus Karel de Grote sprak eigenlijk ons dialect, althans het dialect van... Meer of weniger. Karolingisch. Wirklich? Das Die ist Tür? Ja? Ja. Das auch. Das ist die Originaltüre vom Karolingischen Dom. Ist der Truhen? Das ist der Truhe. Dat? Ja. Het heeft hij hier op gezeten? Maar weet het niet genau. Op jeden Fall ist nach der Krönung hier die Platz gewesen, wo dann die gekrönt wurden. Maar zei ook, der Kaiser hat hier gesessen, für die Jodesdenks zu besuchen. Oh, want waarom dan hier? Und Waarom hier? Ongelo het volk. Onderzoek. Und hier oben war der Adel. Also der Kaiser mit seiner Hofstaat, der war hier. Der Thron ist, so wird gesagt, Marmor aus Jerusalem. Und zwar aus der oude Tempel Jerusalem. Maar het zou kunnen zien dat dit marmer uit de tempel van Jeruzalem is, waar Karel de Grote opgezeten is en die ik nu aanraak. Met ziemliche Sicherheit. Maar dit is eigenlijk het begin van Europa. Ja, im Grunde genommen hat sich Karel het eerste Mal als Reisekaiser neergelassen. Die Kaiser dafür, die moeten nu maar reizen voor het Reich zu besitzen. Ja. Die gingen van Pals naar Pals. Man besitzt. Kaiser Karl macht zwar auch Reisen, aber auch hier einen vaste Sitz. Dit was in Brussel. Das war, ja, nie wie Brüssel. Dat is de Karlsruhe. Das ist Karl Siegraaf im Grunde genommen. En dit is hem ook. Ja, da sitzt er. Bewacht zijn eigen knochen. Ah ja, want die kneuken liggen erin. Die kneuzen liggen erin. Niet allemaal meer, hè? Nee,
Het heet der wunderbare Begriff, die wandernden Knochen. De wandelende knurk. Ja, also es sind nicht mehr alle Knochen drin, aber es sind Knochen drin. Und an die Oberschenkelknochen hat man die Grödeverkarrel bestemd. Oké, dus door mij kan ze kijken wie goed is geweest. En wie goed is ze geweest? Over 1,80 meter. Dus net iets groter als ik. Een beetje. Beetje groter wie ich, also ungefähr. Dat wird Karl. Alles Gute. Danke. Kom je hierheen. Mag ik? Bis op de nächste keer. Wie staan? Dankeschön. Tschüss. Adieu. We springen naar de stad van de rogstekers, Weert. De 16e eeuw, een roerige tijd, opstand, 80-jarige oorlog en uit de geschiedenisboekjes kennen we ook de naam van Philips. Philips van Heur. Philips van Horne. We staan hier eigenlijk op de voorhof waar hier vroeger het kasteel lag. Dat is nu het kasteelpark de Nijenborg. De Nijenborg, dat wordt het kasteel wat gebouwd is door de familie van Horne. En hoe later deze mens, Philips van Horne, Philips van Montmorency, als laatste graaf van Horne heeft gewoond. En eigenlijk dit beeldje, dat betekent eigenlijk, het symboliseert dat hij met zijn paard naar Brussel gaat, zijn laatste reis. Waarom dat zo belangrijk is, hij was opgevoed aan het hof van Karel V. Maar toen had hij het probleem dus dat die godsdienstwesten kwamen. Hij was getrouwd met een vrouw die de nieuwe leer aanhing. En zijn moeder, Anna van Egmond, die deed dat ook. En hij helemaal loesteren naar de katholieke vorst. Dus dat was een beetje spannend voor hem. En hij probeerde door de diplomaat uit te hangen en alles vreedzaam te doen. Alleen de Spanjaarden, die voor het zeggen hadden, die accepteerden dat niet. En dat is de reden dat hij later, ook al woorden gulden vliesridder, onthoofd is op de Grote Markt in Brussel, samen met zijn kameraad Lamoraal van Egmond. En de andere kameraad, nummer 3, de latere vader des vaderlands, Willem van Oranje, die had dat vuurgevoel al, net zo wie dat paard. En die poofde hem ertussenuit. Die ging via Opweg de Maas over en zo naar Duitsland, waar die Spanjaarden hem niet aankosten. En die heeft eigenlijk vanaf die tijd het verzet tegen de Spanjaarden geleid. We staan hier in de Sint-Martinuskerk en we staan hier op het hoofdaltaar, het hoogkoor. En hier achter mij is een stuk wereldgeschiedenis, want hier ligt de grafsteen van Philips van Horne. Of hij zelf ligt begraven is in 1568, dat is onbekend. Dat vraagt iedereen zich weer af. Maar de grafsteen, die ligt er wel. Maar die ligt er pas sinds 1842. Toen was Weert net van België naar Nederland gekomen. Want de Weertenaren die waren echt Belgen gebleven. Die hadden niks met Nederland en met de protestantse koning. En toen verzon de protestantse koning, Willem I, een list. En hij zag tegen die Weertenaren, daar ergens in die kerk vannacht, daar ligt je kameraad, de beste vriend van de vader des vaderlands begraven, Willem van Oranje. Oh, dachten die Weertenaren. Ja, maar daar moet je wat aan doen, zag de koning. Ik regel wel een grafsteen. En zo kreeg hij op dit hoogaltaar Philips van Horne zijn grafsteen. Terwijl er helemaal misschien niet ligt. En het leuke van het verhaal is, de Weertenaren kregen toch wel wat sympathie voor de koning Willemijn. Maar dat duurde maar even, want toen stuurde koning Willemijn toch de rekening naar het kerkbestuur en het gemeentebestuur om deze grafsteen te bekostigen. Het is ook vergeven als je door al die koningen en keizers en hofmeijers en rieken de drood even kwijt ziet. Weet dan, er is altijd het Limburgs Museum, waar os en och verleden op een hende Grieken wordt gezet. Tenminste, als ze de kop door bekens hadden. Misschien leuk voor thuis in de woonkamer als de puberkinderen niet goed luisteren. Een guillotine. Misschien wel het symbool van de Franse revolutie en de navolgende veroveringen door Frankrijk van half Europa. Ook Limburg hebben de Fransen veroverd. Wie hoorde vanaf 1794 wie 1814 bij Frankrijk. En die Fransen brachten neven een hele hoop moderniteiten ook eenheid in Limburg. Eigenlijk was Limburg wie dat moment een lappendeken. Om niet te zeggen een chaos van gebiedjes. De ene hoorde bij de hertog van Gulik, de andere bij de hertog
hertog van Gelre of zelfstandige stukjes. Nou ja, alles eigenlijk in een lappendeken. Wie staat de Fransen zachten? Nou is het één gebied. En toen ontstond er Noord-Franse tijd een nieuw land, Nederland en Bels. Maar die kregen in 1830 problemen. De Belgen woelen apart. 1839 afgescheiden. Provincie Limburg in tweeën gedeeld. Nederlands-Limburg, Bels-Limburg. Nederlands-Limburg had ook nog bij de Duitse Bond een andere lappendeken. Die ontploefde in 1866. En eigenlijk vanaf 1867 is Limburg echt onderdeel van Nederland geworden. Alleen onderdeel van Nederland. Al duurde het nog een gastje voordat het in de herten van de Limburgers terecht kwam, om niet te zeggen in de kop. Men zegt dat de Eerste Wereldoorlog toch een belangrijke rol in heeft gespeeld. De rest van Europa voor de oorlog, wie waren neutraal? Dat smeedde een Nederlandse identiteit. Dat had ze ook de mine vanaf die tijd. En dat zorgde ervoor dat Limburg ineens op de kaart kwam te staan in Den Haag. Dat was toch altijd een beetje als een wormvormig win geweest. Had beschouwd. Nou ja, en inmiddels zien we natuurlijk volwaardige, trotse Nederlanders met z'n allen, toch? Of ziet je vooral Limburger? Of misschien wel vooral Europeaan. Het mooie is, het kan ook alle drie. Gewoon identiteitjes stapelen. Van Loeneer, Limburger, Nederlander, Europeaan. Wereldburger. Tjak! Van Lappendeken naar Limburg. We zien een provincie geworden die niet alleen in Nederland leed, maar vooral ook in Europa. Een verenigd Europa. Meiden, dankzij ons. Ja. Hoi Frans. Aha. Goed dich te zien. Ja, hallo. hey. Ik neem dich met naar binnen. De deur staat al open. Ja. We gaan de bergen. Of? Ja, vergunt inderdaad de bergen, wie dat heet. Ik ga dich even vuur. Het ruikt hier nog heerlijk eten. En heel een beetje muffen, maar net kwamen we volgens mij voorbij een keuken, Joep. Ja, inderdaad. Deze mergelgroeve, of een grot, wie we dat in Maastricht noemen, die is omgefunctioneerd tot wijnkelder. Maar een van de belangrijke gezelschappen wat hier heeft gezeten, door de handtekeningen van te zien. Laten we even kijken. Ja. Het ziet er al goed met spinnenwebben en... Ja, het is eigenlijk redelijk symbolisch. Dit was heel belangrijk, maar ondertussen is het toch het verstopt geworden. Dit was het verdrag van Maastricht. Heel belangrijk moment in de eenwording van Europa. En, 1992. 1992, althans het is getekend in 1992. De onderhandelingen waren in december 1991. En dat ging gaat stroef. Dat was enorm gemarchandeerd. De Britten logen het weer, die wilden heel veel dingen niet. Toen al. Maar dit wordt dus het moment dat we het Bordeaux-rode paspoort hebben gekregen en de euro. Dat is allemaal besloten, dat wil ik nogal gaan zeggen. Maar dat ging niet zo gemakkelijk. En voor de kilte gaat uit de lucht te nemen, heeft koningin Beatrix hier in Château Neercan een lunch georganiseerd, diplomatiek. En voor de diplomaten is wit of rood ook altijd een prettige keuze. Dus het wordt gezellig. En ze hebben hier hun handtekeningen gezet. Het grote Europa, de president Mitterrand, premier Lubbers, bondskanselier Kohl, PM Major. Ja, de grote namen van de hoge politiek, internationaal. Ik zie nu pas dat het gaat niet op papier is, maar het is op de moor. Dit is op de moor zelf. Dit is ook gekalligrafeerd. Het verhaal gaat dat de dag zelf, de ochtend van tevoren, hebben ze gemerkt, we hebben de naam van Mitterrand verkeerd gespeld. Ja, 1 T in plaats van 2 T. Dus is er iemand te komen voor dat uit te poetsen en alsnog die dubbele T erin te vreutelen. Anders had hij zijn handtekening niet gezet. Daar geloof ik niks van. Behuurlijk, dat zou het niet leuk hebben gevonden. En dit zou mijn dochter ook moeilijk gedaan hebben. Ja, de mergel is een weerbarstig materiaal. Is ook, en het gaat om de geschiedenis. Ja. Denk je dat we hier later met weemoed aan terugdenken aan wie Europa nog sterk was? Ja, absoluut. Europa was? Want denk je dat we het gewoon verleren, dat Europese moment? Dat weet ik niet. Het gaat in alle geval op het ogenblik niet goed met Europa. We hebben een heropleving van het nationalisme. Heel veel landen zijn, wie we dat noemen, unilateralistisch. Ze willen gewoon hun eigen ding doen. Het idee van internationale samenwerking en verdragen, dat is niet meer zo in de mode, alhoewel. Dus zoals bijna zeggen, daar hebben we weer een oorlog voor nodig om ons dat te doen beseffen. Ja, dat is eigenlijk... Nou ja, hopelijk komt het niet zo wijd, maar ik denk dat de kracht van Europa is op het ogenblik dat Europa nu vijanden begint te krijgen. Rusland, China, dat zijn allemaal problematische landen wat eigenlijk ons dwingen voor het korter bijeen te zien.
Wel fascinerend dat ze allemaal heen zijn geweest. Ja, het is, ik denk, Maastricht mocht er ook Gruits op zien. Het is wel heel En Limburg bijzonder. ook. En De rest van Limburg Limburg, ook Venlo moest Veel er zijn Gruits het op meest zien doen. Europese gedeelte van Nederland. Klopt. Veel liggen korter bij Rome, korter bij Wenen, korter bij Madrid als de rest van En Nederland. zelfs bij Amsterdam. Allebei nou. Dat weet ik niet. Maar laten we door een fles wien openmaken. Van mij mag het. Van mij, als het van de Oostwinkel zal mogen. Volgens mij de echte deuren die liggen door. Ja, inderdaad, dat ik de stip toch. En Camille is er niet. De leader dus kom maar, kom hier. Proost. Ja. Ben eens eerlijk, Sjoerd. Ik weet het niet. Dat is voor Vals een historisch wichtige plaats. Dus geen kerstje. Het wordt een veel wrijving.